Wanneer het er komt, dat er dan bij de jongere mensen dat er al een spannend, magisch, avontuurlijk gevoel bij komt. Wil je de plaatsjes ik heb voor het Elfstedenboek? Ja, leuk. Heb je het boek al? Ik heb het boek al. Ja, heb je het boek vast mij. De stickeractie van de Hofstedentocht is nu al een groot succes. Bij meer dan 50 winkels in Nederland kunnen stickers sparren worden. Hessel van der Meer van Burgum is de bedenker van het boek. In eerste instantie moest ik nog keuzes maken van hoe gaan we dat boek nou maken. Ja, wordt het een boek over de Oversteden? Of wordt het een boek over de tocht en vanaf het begin? Dat laatste is het uiteindelijk worden. Het boek jouwt een inzog in de geschiedenis van de Alphensteidentocht. Alle tochten staan erin beschreven en er binnen zelfs nog verhalen van de eerste officiële tocht in 1909. De eerste, dat is een hoofdstuk over ridders die hem eigenlijk al in 1800 riden hebben. En toen werd het dus net een officiële tocht. Ja, daar ben al verhalen daarover en dat is kwartier in Onjo. Dus dat vond ik wel heel bijzonder. En ik denk dat de meeste mensen dat ik net weten. De klanten reageren enthousiast op de actie. Het is gewoon een hele leuke actie. Het speelt het wel natuurlijk hier, dus dat is altijd wel leuk om uit te doen. En je hoeft er verder niks van te doen, dus dat is altijd leuk. Ja, heel leuk. Het is heel interessant. Dan leer je wat meer hoe kennen. Ik kom hier voor mijn biatskippen, dus dan spaar ik het echt. Ja, superleuk. Ze zijn gewoon super trots dat ze het boek al in bezit hebben, zeg maar. En er zitten de plaatjes eraan in zien. Dus ja, die zijn heel enthousiast. Hele leuke reacties. Voor het beeldmateriaal is de jip in de archieven van de Hofstedentocht doekt. Het Reetried Museum in Hilpen had er een grote rol in spelen. Hebben we in dit album zo volle mogelijk proberen om dingen te beroeken die de mensen verrast. Die net al je standaard in de Oversteden boeken al staan. Dus daar ben we van uitgegaan. Moest ik een stukje verrassing in zitten. We houden alle van het rijden. Mijn man en ik sowieso ook. Maar ik bedoel, die koorts hier, dat is... het gaat gewoon tot bloed heen, zeg maar. 216 stickers binnen de nodig om het boek vol te krijgen. Maar dat maakt nevens Hessel wel slagje. De actie rint nog 8 weken. De wens is eigenlijk dat er iets komen zal. En dat we rieden kennen. En de droom is dat er een Overstedentocht komen zou tijdens deze actie. Maar als dat zou wezen, dat zal de tijd leren.